Welkom bij aflevering 3 van Project Clubsport. Inmiddels hebben we al aardig wat huis, tuin en keuken, woon, werk, dagelijks gebruik kilometers op de auto gezet. En ik word er nog steeds heel erg blij van. Maar testen doe je niet alleen om blij te worden. Testen doe je ook om erachter te komen wat er niet goed is of beter kan. En dit moet de betaalbare dagelijkse auto waar je ook mee het circuit op kan worden. En dat is het wel, maar ook niet helemaal. In de vorige aflevering hebben we hem niet helemaal afgemaakt. Want de remkoeling zit er nog niet op. Nou, dat is ook geen probleem, want we zijn nog niet het circuit op geweest. Maar een ander ding wat echt anders moet, dat is het interieur. En daar waren we al vrij snel achter. Het bochtenpotentieel is heel prettig. Maar dit zijn de leren stoelen. Ik weet niet of dit de comfortstoelen zijn of hoe BMW ze noemt. Maar het zijn in ieder geval geen stoelen die je vasthouden. En doordat het ook nog eens leer is, schuif je er gewoon uit in de bocht. En als je het stuur vast hebt, dan gaat dat nog wel. Maar als je ernaast zit, dan is dat heel onprettig. En over dat stuur gesproken, dat is ook echt bijzonder lelijk. Dus ik ben gaan struinen op het internet en heb een gebruikt stoffen interieur met kuipstoelen en een stuur gekocht. In de verkeerde kleur. Maar dat maakt dan weer niet zoveel uit. Het is zwart, dus ik denk dat dat prima is. Ik hoop vooral dat we het er vandaag in krijgen en goed werkend. Stoelen vervangen, stuurtje vervangen. We gaan remkoeling opbouwen en we gaan de uitleiding nog wat verder tweaken. Dat is de uitdaging voor vandaag. Tada! Mijn €300 sportinterieur. Ik heb de achterbank er ook nog bij. Geen idee of die erin gaan zitten. Stuurtje was 6 tientjes. Zoals je kunt zien is het verre van nieuw. Maar de wangen zijn nog wel stevig. En het is geen leer meer, waardoor je er niet zo snel uitschuift. Dus ik denk dat dit een enorme upgrade is. En dit is een origineel sportstuurtje. Ook verre van nieuw. Even kijken of dit allemaal goed werkt als we het erin zetten. Misschien dat ik dat middenstuk nog wel even ombouw. Ik moet sowieso een van de gordelspanners omzetten. Want dit komt uit een schadeauto waarvan de gordelspanner bij de botsing is geactiveerd. Dus die moeten we even overzetten van het oude interieur. Dus ik ga eerst eens de bestuurdersstoel eruit halen en kijken of het überhaupt een beetje gaat passen allemaal. Want dit is voor mij ook nieuw. Als we deze stoel zo in de 1-serie zouden zetten, dan hebben we gegarandeerd storing. En wel op de gordelspanner. Je kunt het verschil zien in de gordelhouder tussen deze stoel uit een schadeauto en die uit een niet-schadeauto. Dit ding is veel korter. Er zit een systeem in die auto dat registreert wanneer je botst. En als dat gebeurt, gaat niet alleen de airbag af, maar trekt hij ook het gordelslot naar beneden waarmee je gordel spant. Dat noemen we de gordelspanner. Er gaat hier een explosieve lading af en dan bam, trekt hij dat ding naar beneden. En deze is afgegaan en daarmee kapot, niet meer bruikbaar. En zal dus ook storing geven. Dus ik ga dat ding van die stoel overzetten op deze. Althans, dat ga ik proberen. Zo. Yes. Dit is zoveel beter. Stoel 1 zit en dit is echt instant een grote verbetering. Even zoeken naar de exacte juiste positie, maar dat komt goed. Nou heeft deze stoel
ook de optie dat je de wangen dichter bij elkaar kunt zetten. Er zit een motortje in. Ik zag net al in de stekker dat die bedrading niet aanwezig is in de auto. Dus er is geen stroom voor die specifieke optie. Nou zit die best wel goed zo. Dus wellicht dat we dat in de toekomst nog gaan aansluiten. Maar voor nu denk ik dat de meeste mensen van mijn postuur hier ja, prima in zitten. Het moet alleen niet veel dikker zijn. Om het stuur te kunnen overzetten moet de airbag eruit. En die wordt door 2 veerklemmetjes op zijn plek gehouden. Die moet je indrukken vanaf de achterkant van het stuur. En daarvoor moet je er gaatjes in prikken. En dan kun je ze ja, met een torkschroevendraaier, ik denk dat het makkelijkste is, aan de kant drukken. Maar ik moet dus eerst even gaten prikken in mijn stuur voordat ik de airbag eruit kan halen. Stuurtje erin, stoeltje erin, geen storingen. Ik zal hem nog even starten. Motorstoringslampje uit. Gordelwaarschuwingslampje uit. Gordelwaarschuwingslampje aan. Check. Volgens mij werkt dit gewoon. Dan is het nu, denk ik, tijd voor de remkoeling. Het stuurtje kunnen we ook nog wel even schoonmaken trouwens. Dat is wel een beetje smoezelig. Maar het is low budget, hè. Tijd voor de volgende stap. We gaan de remkoeling installeren. En dat ja, zijn altijd ware projecten op zich. Want het is niet zo dat BMW er rekening mee gehouden heeft dat wij achteraf extra koeling voor de remmen willen inbouwen. Dus dat is over het algemeen een heel krap klusje, zeg maar. Er is gewoon geen ruimte voor die slangen. Dus dit wordt gaten, boren, zagen, frezen, tie rips. Echte racecar life. En dan hopelijk zo dat dat gewoon over 20, 30, 40, 50.000 kilometer nog op zijn plek zit. Dat zal misschien niet kunnen zonder dat er zo nu en dan wat vervangen moet worden. Maar ik ga wel proberen om het zo te maken dat je daar dagelijks mee kan rijden zonder dat je op den duur allerlei onderdelen verliest. Nou, dit belooft een ontzettende puzzel te worden. Er is namelijk niet fatsoenlijk ruimte hiervoor. Je hebt zoveel draagarmen, stabilisatorstang, spoorstang. Je kunt niet zomaar even zo'n buisje kwijt. Dat wiel gaat op en neer en heen en weer tijdens het rijden. Daar gebeurt van alles mee. Ik heb nu een mogelijke route. Ik ga hem nou even op de uitlijnbrug zetten, zodat hij in ingeveerde toestand het stuur helemaal naar links en naar rechts gedraaid kan worden. Dan kunnen we eens kijken wat er dan nog aan mogelijkheden overblijft. Maar dat wordt niet simpel. Nou, we hebben de pas- en meetsessie op de 4-kolomsbrug gehad.
Die uitlijnbrug die heeft draaiplaten waar de wielen dus zonder frictie op heen en weer kunnen draaien. En dat gaf ons mooi de gelegenheid om onder de auto te kijken of die koerslangen, of de route die we daarvoor bedacht hadden, ook zou werken. En dat lijkt het te doen. Dus nu gaan we die links en rechts, of de rechter slang net zo leggen als de linker ligt. En dan gaan we kijken of we de bodemplaten eronder kunnen klussen en een soort die luchtslangen nog in de grill uit kunnen laten komen. En dan is de remkoeling klaar. Zo. Dat hebben we niet meer nodig. We zeggen hier wel eens, als je het niet hoeft aan te passen, dan is het geen tuning. En dat is ook vandaag weer waar gebleken. We hebben een hoop gaten geboord, gezaagd, tie rips gebruikt. Dat is heel professioneel en gebruikelijk in de autosport. Ik had ook lekker makkelijk los namelijk. Je hoeft maar één keer te knippen, dan heb je het er vanaf. En nu gaan we testen of dit zo heel blijft. Ik ga zo de wielen erop zetten. Rondje rijden. Kijk of het allemaal wat je normaal klinkt en zo. En dan gaat hij weer de uitlijner op. Dan gaan we kijken of we het camber op de vooras nog wat kunnen vergroten. Oh, ik hoop dat na dit rondje al mijn koelingsbuizen en zo er nog onder zitten. Ik zal hem ook gewoon even mishandelen zometeen. Want ja, het kan wel blijven zitten als ik er rustig mee naar huis op en neer rijd. Maar daar heb ik natuurlijk helemaal niks aan. Het moet blijven zitten als we ermee lopen te stampen. Dan blijft het ook wel zitten als we ermee naar huis op en neer gaan namelijk. Mijn plan was om de vooras ook wat meer camber te geven. Het is niet dat hij nu te weinig heeft. Hij heeft een beetje camber en een beetje meer dan het standaard platform door de M3 draagarmen die we gemonteerd hebben. Maar we hebben het gevoel dat hij nog steeds, ondanks alle aanpassingen, iets onderstuurd is. Gewoon het idee dat er wat meer capaciteit in het platform zit nog. Nou kan die van meer camber ook een beetje zoekerig worden en gevoelig voor spoorvorming. Dus dat zou een experiment zijn. De toplagers aan de voorzijde van de auto zitten in sleufgaten, dus je hebt daar wat stelmogelijkheid. Er zit ook een borgpennetje waardoor je hem nu niet kunt verstellen, maar dat borgpennetje kun je weghalen. En die sleufgaten heeft hij al, dus waarom zou je hem dan niet verstellen? Ik heb net even gecontroleerd hoeveel marge we daar nog hebben. En dat viel eigenlijk heel erg tegen. Dus dat camberstellen, dat heeft gewoon niet zoveel nut. En als je de eerdere afleveringen van dit project hebt gezien, dan weet je ook dat we de huidige schroefzet gaan vergelijken met de GTS-lijn van Koni. Hun schroefsets die ze op de markt gaan brengen in Europa en ook Amerika. En die GTS-set van Koni, die heeft een zogenaamde camber plate met een unibolt topmount. Dat hele rubber waar mijn schokdemper nu op steunt, dat vervalt. En het standaard toplager ook. En daar komt een metalen unit voor in de plaats met een scharnierend kogelgewricht en een mogelijkheid om het camber af te stellen. Dat is iets, dat is eigenlijk
Dat is een groot verschil en een zogenaamd USP, een Unique Selling Point van die Koni GTS set. ST heeft ook wel schroefsets met zo'n Uniball topmount. Maar Koni heeft zelf aangegeven dat zij mikken op concurrenten van de KW variant 1 en KW variant 2. En daarom hebben wij gekozen voor een ST-XA onderstel, want dat is een identiek product als de KW variant 2, alleen met een iets ander uiterlijk. Dus voor het vergelijk tussen die twee sets is het wel mooi dat we nu geen camberplate en Uniball topmount hebben, maar gewoon de standaard topmount. Ik ben blij. Het lijkt de mishandeling allemaal aardig weerstaan te hebben. Voor zover dat kan op de openbare weg natuurlijk. Moet je wel een beetje gedragen. Maar alles zit er nog onder. Dus hij is klaar voor het volgende deel van deze aflevering. En dat is, je ziet mij al lachen, een circuitdag. We gaan met Lars, ikzelf en de cameraman naar Zandvoort toe. Om daar op een vrij rijden dag meerdere sessies te maken. En dat is ook de sessie waarin we onze apparatuur gaan testen, waarmee we data gaan verzamelen tijdens de rit die we op de Nürburgring gaan maken. En op Zandvoort natuurlijk ook. Want als je verschillende dampers met elkaar gaat vergelijken, dan wil je ook de prestaties van de auto goed kunnen vergelijken. Dus ik zit te denken, ik zou het liefst de rondetijden loggen, maar dat gaat niet als je met meerdere mensen op de baan bent. Maar we kunnen wel maximale G-krachten loggen en ook de snelheid over specifieke trajecten met elkaar vergelijken. Dus dat een traject is waarbij we geen last hebben van overig verkeer, dan kan je dus verschillende momenten met elkaar vergelijken. Ja, om dat te doen heb je een hele consistente bestuurder nodig. Die hebben we. Dat is Lars. En ik wil natuurlijk ook gewoon het circuit op. En ik ben een iets minder goede chauffeur. Dus ik ga kijken of ik wat begeleiding kan regelen voor die trackday.